Ons begin in die naam van die Vader. Kijk maar hier zo. Hier kom je nou mooi glimlach. Maar kijk elkaar mooi in de ogen, geef elkaar mooi glimlach. Ja, zeg. Maar het jou van een mooi en een pik. Dan jullie die. Oké. Wat lukt je? Beweeg. Ja, voor de En dan lukt het nader om het in te halen. Maar niet hard terug. Ja, ik vond het nou net zo. Ja, je moet houden, jongen, je kan. Ja. Als het hier ook. Kijk. Stap hem daar met trappen af, man. Stap een beetje af, ja. Hij is al vol, man. Ja, Tiana, nooit eerst dat ik mijn rugkant gebruik. Maar jij kan zien wel als zelf opdragen.
Ja, die zal, die draagt hem nog. Jens, hou je van haar hoedstijl? Hou je van haar hoedstijl en rijden naar Polen? Prachtig. Wat is dit skallen? Stap mooi ver. Stap niet aan de kant. Stap niet aan de kant. Wacht. Precies, netjes open. Ja, jullie moeten samen, jullie moeten bij elkaar stappen. Gaat elkaar zo handen. Dat is recht. Ja. Dat is recht. Ja, ik ben er eindelijk wel afgenemen dat ze achter de rug daar. Maar ik kom er gewoon niet. We zijn allemaal in schaal af. We zullen hem niet afnemen. Dit is, kan je net even goed kijken dat het een beetje zo is. Ja, dat is het. Ik ga niet dansen. Zijn we bij de bed? Ja. Ik is mooi voor zijn. Hij je bij dat stinkie blijft. Bij elkaar. Ja, ik kom opvallen of niet? Normaal, van die half. Kies wel hè? Ik ga gewoon vasttrappen, ik wil dit niet. Dat is wat. Oh, maar dat water op het eerst. Ik ga wel lachen. Dat zie ik het nou mag gebeuren. Oh, dat is haar opgeteld. Ja. Ach, zie toch, nou is daar een paar zo. Dat groepen van ons, dit is echt wat gedaan. Ons groep is allemaal schreeuwen dat. Ja, maar dat maakt het zaakje, wat je denkt. Maar ik kom zo net. En dan ga je die kan maar niet doen. Dat was klaar te nemen, ja? Ja. Dat was goed, ja. Kom er maar weer terug. Ja, alleen met die met daar is. Ja. Ja, dat gaat door als je. Ja, maar ik heb het nooit. Oh, ik heb het niet zelf achterkomen. Ja, nee, hij weet en echt. Kijk daar zo. Ja, alsjeblieft. Nou, dat je echt gewoon een filmpje. Opprobeer. Ja. Willy, van die kamer. Ah, dat is zo. Hou uit, hou uit. Ja, weet je hoeveel het is? Ik kan je alles een teken geleden. Maar ik niet genoeg op. Ja, nee, dat blijft niet. Dat is dit alleen maar genoeg. Dat is bij de tuin. Zo, dat is zo mag. Als we om. Mag ik mij dragen? Wordt gepraat allemaal nog van Klein Frida. En zoals jaren in de aanstap heeft allemaal dan maar voor Frida senior gekeken. Met Klein Frida wat. En jullie nog iets? Dit is een plek waar je innoveert als een partij van huis. En we hadden een goede gedaan, dan ook een die praten. Dan gaan we naar zo lekker eten. En dan zullen we daar gaan. Ik kan zelf best op mijn doen. En zeker vrienden, ik kom best op hier en vrienden tegen achter. En dan gaan we zo aan de ik wil niet zien. Voor die mensen, die is moeilijk. Ja, van jullie zijn trouwens nog heel erg bij komen. Eerste biskopsel, ach nee, dat is goed zo. Tijd is het, amen.
So één keer gewoon aan de afgang in nou kiezen om het zo mooi. Maar goed. Vliegtuig gaan ze een beetje op. Gaan we dus één kant zitten. Als er nog geen van jullie moet springen, ons gaan we nog het niet maken. Volgende best kopspringen. Daar gaan we. Dus één keer gewoon aan bij iemand die zo'n seconde. Waar je verder. Daar kan ik jou naar graag komen. Jij zou maar moeten springen, anders kan ik heel erg doen. Zie je maar gaan. Daar kan ik. Dan af. Zo één keer van iemand die zo'n. En die volgende die komen best op de toren. Goed bij die vliegtuig. Afgezegd, man. Ja, ja, ja. Oké,